En dan enkele mededelingen. 1 voor 12 heeft onlangs nieuwe kledij en schoeisel ontvangen van een exploitant van een boutique. Deze ondernemer heeft haar zaak gesloten en de inventaris aan ons toevertrouwd. Vismalen vertelt wat hiermee zou gebeuren. We willen van hieruit mevrouw Piquet heel hartelijk dank zeggen. Mevrouw Piquet, die een boutique draaide hier in Suriname, is teruggegaan naar Nederland, heeft al haar kledingsinboedel aan 1 voor 12 gedoneerd. Schoeisel, verschillende dingen, bijouterieën, kleren, alles eromheen heeft zij aan 1 voor 12 geschonken. Wat wij hiermee gaan doen, ga ik nu vertellen. Wij van 1 voor 12 gaan op de jaarbeurs zijn van 29 tot 5 december. Wij hebben besloten al deze spullen te verkopen. We roepen u op om op de jaarbeurs uw bijdrage te komen leveren om al deze nieuwe goederen te ondersteunen, te kopen. Wij streven naar een bedrag van 100.000 SRD met uw donatie om de mens in nood verder te kunnen helpen, om veel meer voor de mens te kunnen doen. We willen in verband met kerst een kerstdiner organiseren en we willen ons kas dat nu leeg is weer vullen om meer mensen te helpen. We hopen dat u ons kunt begrijpen en dat u ook een bijdrage kunt doen dat wij veel meer mensen kunnen helpen.